Hij reisde samen met zijn broer Laurens een half jaar door 45 landen voor het project Birthday Shoot. Maurice Baltussen uit Tilburg. Ze gingen enkel op pad met een camera, een laptop en, pak hem er even bij, deze t-shirts. Even uitvouwen. Deze t-shirts. Ze waren te gast bij de minister van Kazachstan. Ze sliepen bij een prostituee en brachten een nacht door in een cel wegens naaktloperij. Maurice, hoe was die nacht in de cel? Het was geen nacht. We werden aan het eind van de avond vrijgelaten. Oh. Het is toch wel weer iets aparts. Je maakt niet elke dag mee dat je ergens op wordt gepakt. Dat was vanwege een foto, hè? Ja, klopt. Het is deze foto. Dit is de Khan Shatir. Dat is een heel groot winkelcentrum in Astana. Dus de hoofdstad van Kazachstan. En rechts op de foto is Miss Kazachstan. Die had ons daar op de radio gehoord. En ze belde op van, ja, ik vind het zo'n mooi project. Ik wil jullie helpen. Dit was een maand voordat we terug moesten vliegen naar Nederland en we hadden dus geen geld. Dus we hadden een foto gemaakt en die wilden we gaan promoten op Facebook. Dus jongens, we zijn zo begonnen en laat ons niet in de kou staan. Koop een t-shirtje dat we over een maand terug kunnen vliegen naar Nederland. En dit vonden de autoriteiten niet zo leuk, kennelijk? Toevallig was die straat die eigenlijk aan deze kant van de foto loopt, die was leeg. En we dachten, ja, ik kan een mooie fotoshoot doen. Want toen kwam daar een kolonne aanrijden, of hoe noemen ze iets, allemaal auto's, chique auto's. En dan kwam dus het ministerie langs rijden en die hadden ons dus zien staan. En uit naam van de president zijn we dus opgepakt. En toen werden we in een celletje gezet en toen is Miss Kazachstan meegegaan als tolk. En ze heeft dus uitgelegd dat wij met dit project bezig zijn en dat het een soort van actie was. Maar dat er ook een goed doel aan zit aan het project. En toen zijn jullie weer vrijgelaten? Ja, dat vonden ze wel mooi. En op een gegeven moment zat iedereen heel vriendelijk daar. En toen zijn we gewoon. Het is maar één van de avonturen die jullie meegemaakt hebben in dat half jaar. Jullie hebben zelf een filmpje gemaakt waarin veel meer van dat soort punten weergegeven worden. Gaan we even naar kijken. Ja. De reis was een groot avontuur. Ze sliepen bij een hoer, een bekende filmster en comedian genaamd Nestor. De minister van Kazachstan die een heel mooi liedje op zijn banjo voor ons speelde. De baas van de Franse spoorwegen in een daklozencentrum tussen de ongewassen zwervers. Bij een bekende rapper, een nomadenstam, een groep neonazies, een verlaten Sovjet-bunker in China. We staken de Kaspische Zee illegaal over op een grote olietanker. En sliepen 3 dagen in de trailer van een stel dronken Russen die ons uit de woestijn oppikten. En dat allemaal om af te studeren, Maurice. Ja, klopt. Daar heeft het allemaal mee te maken. Leg eens uit. Hoe kun je afstuderen op zo'n avontuur? Ja, ik heb een autobiografische fascinatie gepakt. En het is gestart toen ik nog een klein kind was. Als je in Nederland uit je kleding groeit, dan ouders die stoppen die kleding in plastic zakken. En dan gaan naar Afrika. En ik vond het altijd best wel bijzonder, want dan ergens op de wereld liep dus een kindje in mijn kleding rond. Dus ik was altijd op tv aan het kijken of ik dat in het nieuws of wanneer Afrika op tv was, of ik dat ene jongetje zag lopen in mijn t-shirt. Nou, die heb ik dus nooit gezien. Natuurlijk. Ja, dus ik dacht, ik neem mijn geluk in eigen handen en ik zet zelf een lijn op en ik ga het promoten, zodat het dat in de toekomst wel gebeurt. En daarmee ben je de wereld ingegaan. Hoeveel mensen lopen nu inmiddels in dat t-shirt? Ik geloof dat we zitten ongeveer op 780, als ik me niet vergis. Dus best wel veel. Je bent begonnen echt letterlijk in je blote kont in Portugal. Ja. En dan begin je met een laptop, stel t-shirt, begin je te liften. Hoe ging dat? In een hoop what the fuck op straat. En op een gegeven moment stopte iemand en die wilde wel zoiets van meer van weten. En een jongen genaamd João, die nam ons mee naar zijn huis en die gaf ons een broek. En toen hadden we een t-shirtje en een broek en toen zijn we verder gaan liften. We zijn in de reis ook altijd op zoek geweest naar winkeltjes die ons shirt willen verkopen. Zodat we met dat geld makkelijker, sneller en soms ook wat luxer verder konden reizen. En zo ben je eigenlijk over land helemaal van Portugal naar China gereisd. Wat valt je op als je zo ver reist eigenlijk? Wat verandert er? Ja, natuurlijk overal heb je andere cultuurtjes, geloven. We hebben alle geloven gehad gezien. Maar ook de welvaart. Ik sta er heel erg van te kijken hoe ontzettend goed in Nederland geregeld is. Ook alles is super netjes. Om de 20 meter staat een boom aan de weg. De strepen staan allemaal netjes op de weg. Nou, ga maar naar Moldavië. Nou, daar is dat niet eens een weg, weet je. Ja, of een grote zandbak en gaten. En de mensen? Ja, ik vind dat West-Europa heel erg
afstandelijk is. Mensen zijn niet meer zo, niet zo warm als... hoe meer je naar het oosten trekt, hoe gastvrij de mensen worden. Kijk, hier, mensen zeiden van als we daar kwamen, kunnen we op je bank slapen. Ja, zoek maar een baan. En dan bijvoorbeeld vanaf Turkije, mensen die gaven je lift, die vroegen of je honger had. Nou, die had dus daar weer eens een broer wonen. Ja, dan gaan we daar even eten. Nou, uiteindelijk werd er ook nog een plekje aangeboden om te slapen. Dus ja, dat verschil, dat viel ons allebei heel erg op. Nou, het goede nieuws is inmiddels dat je hierop afgestudeerd bent. En dat jij samen met je broer Laurens nog meer reizen gaan maken. Van Alaska helemaal naar het puntje van Zuid-Amerika. Ja, klopt. En vanuit Zuid-Afrika terug naar Europa. Dus het smaakt in elk geval naar meer. Absoluut. En er zullen nog meer wereldburgers in dit t-shirt lopen. Absoluut. Dankjewel, Maurice. Yes.